Ze varen hut op plakken dat het net mooi en hadden geen stuurboot aan op kanalen. Voor die oortreding stielt de provinciale wettersteert de meeste boetes uit. Ze hadden met de politie tafersjoch op Frieske wetters. Dit is nog heel vaak bijvoorbeeld. Dat ene bootje dat vaart knap aan de stuurboordskant en die oren die wollen voorbij. Maar die giet er met zo'n grote wiede boven heen en hij is druk bezig met allerhande dingen. Behalve opletten op wat er achter hem gebeurt. De meesten die huren gewoon een boot en die gaan het wetter op. En een hele protte die heeft zich net verdiept in de regels. Het werkgebied van de tafersjochhouders concentreert het hem deze week vooral om de plakken van de scootjesielwedstrijden heen. Ja. We zouden graag even nu een registratiebewijs en vaarbewijs hebben. Dat kan. Dat is mooi. Ja, prima, dat klopt allemaal. Verleden weekend hebben we bijvoorbeeld een stel, toen kwamen wij met de speedboot, toen kwamen we hierbij. En wij zochten in de Viette van de Bregen een motorcruiser. Helemaal in de midden om te roeien gewoon. En we spreken die man aan. En zei, wat deed ik fout aan? Wat was er dan aan de hand? Onderwijs naar hele huizen komen de medewerkers van provinciale wettersteert joert haast geen oortreders zien. Maar dat had de laatste dagen vol oorswest. De politie had juist nog 10 skippers op een bon slingeren en de dag daarvoor 20. De provincie jouwt al een hele protte voorlichting. Wij jouwen folders uit, verhuurbedrijven sturen we folders. Maar de mensen moeten zich lezen. En achterom zien, dat is heel belangrijk. Of een spiegel of een camera, dat is goed zien wat er achter die gebeurt. Want dat doen ze nog veel te min.